Zondag 14 juni hier op het Schouwburgplein in Venray. Oftewel het défilé van 2015 van de Vierdaagse. De Vierdaagse in Venray. Wat is er allemaal gaande hier rondom die avond Vierdaagse? 3 dagen lang hebben onze wandelaars gewandeld en onze medewerkers hebben zich flink ingespannen om het allemaal in goede orde te laten verlopen. En ook vandaag weer. En nu de afsluiting met het défilé. Het is gewoon top, feest. Het is schitterend als je die kleine kinderen ziet lopen. Maar vooral de weergoden die hebben het dit jaar goed met jullie voor gehad. Want het is wat dat betreft, als ik me terugga in mijn herinnering, dan hebben jullie regelmatig eigenlijk toch flinke plensbuien. En dat viel dit jaar wel mee, dacht ik, of niet? Ja, we hebben de afgelopen 2 jaar geen druppel regen gehad. Dit jaar zat het er een beetje aan te komen op vrijdag. En we hebben ook wel wat telefoontjes en wat meldingen gehad van wat doe je nou. Want behalve de regen die eraan zat te komen, zat er ook wat onweer bij. En dat maakt het natuurlijk wel gevaarlijk. Regen op zich is geen probleem. Normaal gesproken zit er toch altijd wel een dagje regen bij. En voor de kinderen is dat eigenlijk meestal wel feest, dat water. Maar Bert, je hebt zelf een nieuw liedje geschreven. Vertel daar eens iets over. Dat klopt, ja. Ja, het is eigenlijk een schitterend liedje geworden. Een heel vrolijk deuntje. Mensen die pikken het eigenlijk meteen op. Dus korte teksten, makkelijke teksten. Ja, goed, en waarschijnlijk kunnen jullie het ook wel een keer onderzetten, het geluidje van het liedje. Dus dan horen jullie het wel. Wij lopen de Vierdaagse door Venray's mooie land. Wij zingen onze liedjes, de kleintjes hand in hand. Het mondje van de wakker, het pootje met wat vet. Mijn tante uit Marokko, we hebben samen pret. Linksaf, rechtsaf en rechtdoor. Linksaf, rechtsaf en rechtdoor. Linksaf, rechtsaf en rechtdoor. Voor het pretje spoor. Loop maar mee.